Gisteren kwam ik haar tegen en ze zei: Dag, ik ben de werkelijkheid. Ik wilde wel van haar houden en toch, ze was zo gewoon. Maar ze zei: Natuurlijk, kijk. De velden hebben geen nevel meer nodig om te slapen. En wij geen verliefdheid om te beminnen. En toen moest ik lachen. Je bent dan toch nog een poëtische werkelijkheid, zei ik. En zij: Ja, natuurlijk. Wat had je dan gedacht? En ik bekeek haar lang en dacht: Nu komt de zomer in het land en veel beelden in mijn gedicht. Ik wil de taal dynamiteren tot een gebeurtenis waar veel mensen komen naar kijken. Ja, doe dat, zei ze.